Tomke bracht het joert met Romke op de bennenboerkerij. In de stal maaien ze helpen bij het vorjen van de kei. Als ze bij de vogels binnen, zorgen ze een mooie pauw. Waf, bloft Romke als die pronkert. Tomke roept verwonderen, wauw. In het sletje zwemmen eien. Sjoch, er binnen liedskes bij. Tomke roept, kom je maar eindjes, je me krijgen wat van mij. Romke zeurt, ik ha zo'n honger, mij wij een koekje ha. Eerst de geitjesballen brengen, kom maar, zei Cornelia. Tomke jouwt de geitjesballen. Hij smiet stikjes door het stek. Romke net, hij proppert alles lekker in zijn eigen bek. Op, blaft Romke, dat weer lekker. Doerak, bromt Cornelia, haast een bukje vol met ballen. Nou meest ook geen koekje ha. Tomke zit tussen de knientjes, aait een liedske oor de snuut. Dan komt Romke eroon draven en de knien naaien uit. Tomke roept, je lezen dropkes. Lezen litten, Tomke, ba. Want het binnen lietse keutels, roep maar, zei Cornelia. Romke zocht 2 grauwe bargen rollenbollen in het drek. Hij wil ik wel lekker bargje en springt, hopla, oor het stek. Tomke wou zijn hondje pakken, maar gliet in de blubber uit. Daar leidt Tomke jonken Romke en jonken een bargesnuut. Cornelia zocht ze daar lezen. Alle gerre poer zwart. En ze zeit, maar gauw ne hoesta, je me matte in het bad. Uit.